Ik begin met het maken van een schets op papier. Dan kan ik het idee een beetje uitwerken wat ik in mijn hoofd heb. En als ik dat eenmaal heb gedaan, dan maak ik het digitaal. Dus je ziet hier dat dit dan allemaal verschillende tekeningen zijn die achter elkaar zitten. Nu ga ik er dan zo langzaam doorheen. En dan zie je dat al die tekeningen achter elkaar dan eigenlijk gaan bewegen en ja, animatie worden. Aisha Madou is animator. Ze werkt in haar eentje aan een hele animatiefilm. Ja, het is gek genoeg heel veel geluk hebben dat het nog door kan gaan en dat ik gewoon door kan werken. Dat is wel heel fijn. Tijdens haar werk heeft Aisha dus geen last van de coronaregels. Heel anders dan bij speelfilms met echte acteurs. Dat dit een goede tijd is voor animatoren merkt ook Tuun de Vollebroek. Zij organiseert een filmfestival met alleen maar animatiefilms. Speelfilms, daar moet je met een hele grote groep mensen in één ruimte tegelijkertijd staan. Maar bij animatie, dan ben jij het met de computer. Veel grote filmproducties moesten het afgelopen jaar worden uitgesteld. Maar animatoren kunnen dus gewoon doorwerken. En sowieso ziet Tuunde dat het steeds populairder is om animaties te maken. Bij het festival krijgen we elk jaar meer en meer inzendingen. Dus echt duizenden gekregen dit jaar van over de hele wereld, onder andere Nederland. Animatie wordt gewoon steeds makkelijker om te maken eigenlijk. Dus je kan het met steeds minder mensen doen. Dus je kan het in je slaapkamer maken, zoals YouTubers heel veel doen op dit moment. Aisha is ook blij dat steeds meer mensen animatiefilms kijken. Ook kinderen. Ik kijk zelf veel anime, dus Japanse animatie eigenlijk. En ik zie ook dat dat steeds populairder wordt, nu ook heel veel op Netflix staat. Ik vind animatie zo leuk omdat eigenlijk alles mogelijk is. Je kan letterlijk alles maken wat je maar zou willen. Er zijn niet echt grenzen. In de film waar ik nu aan werk zit bijvoorbeeld een bank. Die bestaat uit allemaal armen die je dan de hele tijd aaien en knuffelen en zo. En nou ja, dat zou in het echt natuurlijk een beetje moeilijk zijn om te doen. En in animatie kan dat gewoon.